dat we deze dagen al wel eens een leraar aan de lijn hebben. Dat ga je niet eigenaardig vinden, maar ik heb nu toch wel een speciale aan de lijn, zal ik maar zeggen. Een Antwerpenaar die elke dag 4 uur op de trein zit op en af naar Brussel om daar zijn geliefde vak wiskunde te geven, in een technische richting dan nog. Jozef Aerts, goedemorgen. Goedemorgen. Zo gepassioneerd door wiskunde dat je beweert dat het voor iedereen een makkelijk vak is. Wat zijn jouw trucken om wiskunde om te beginnen populair te maken? Kijk, makkelijk wil ik niet zeggen, maar ik ben overtuigd dat iedereen wiskunde kan. Ja, want wiskunde, gewoon als je veel oefent, dan kan iedereen wiskunde. Ja. Ja, wiskunde is een doelvak, je moet dus oefenen. Als je niet oefent, lukt het niet, maar als je oefent, kan iedereen wiskunde. Het doet pijn aan mijn hart als mensen zeggen, ik kan geen wiskunde. Want als je oefent en oefent en oefent, dan kan iedereen wiskunde. Iedereen kan wiskunde. Maar je moet willen oefenen, hè? Ja, want zonder oefenen gaat dat niet. Want zoals fietsen, als je niet oefent, kun je niet fietsen. Maar als je oefent, kun je wiskunde. Maar hoe motiveer jij je leerlingen dan om te oefenen? Wel, ik maak ten eerste voorbeeld uit de werkelijke wereld. Ik gebruik voorbeeld uit voetbal. Ja, als je een straf opneemt, ja, dan heb je bijvoorbeeld een strafgestip, een doellat en een doellijn. Dan maak je een rechthoekige driehoek. En in een rechthoekige driehoek kun je Pythagoras toepassen. Sinus, cosinus en tangens. En voetbal kent iedereen. Ik zeg altijd, Messi en Ronaldo zijn goede voetballers, omdat die wiskunde kunnen. Die kennen stelling van Pythagoras, kennen sinus, cosinus en tangens. Oké, maar tangens, al herinner ik mij nog van vroeger en zo, van die dingen, maar daar denk ik niet aan, hoor, als ik iemand een goal zie maken. Ja, maar inderdaad, maar die kunnen dat, omdat die inderdaad niet. Maar dat betekent dat wiskunde echt een doel heeft. Ja. Je kunt gebruiken in de werkelijke wereld. En als je dat weet, ga je wiskunde interessant vinden. Ja, en als je het interessant vindt, wordt wiskunde plezant. Absoluut. En daardoor lukken die trucken ook effectief op een technische school? Ja, natuurlijk. Want ik heb al gezegd, iedereen kan wiskunde. Iedereen, natuurlijk kun je niet verwachten iemand die 2 jaar wiskunde heeft, dat hij naar een master wiskunde gaat. Maar toch, op hun niveau kan iedereen wiskunde. Ja, zeg. Ja, moet niet, ja. Is er dan nooit iemand gebuist bij jou? Wel, dat wil ik niet zeggen, maar ik geef ook een differentiële les. Ik leef aan ieder persoonlijk uit hoe ze wiskunde moeten doen. En meestal lukt dat wel. Dus ik denk dat 99% van de leerlingen lukt dat wel. Ja, want iemand die gepassioneerd is, ja, die passie straalt eraf. Dat straalt over op de leerlingen. Jij bent dus een populaire leraar wiskunde? Ik neem aan van wel. De leerlingen zeggen dat dus aan wel. Dus ik denk dat wel dus. En echt, iedereen kan wiskunde. Ik wil gewoon zeggen aan iedereen, je kunt wiskunde, want wiskunde, als je veel oefent en oefent en oefent, dan lukt wiskunde wel. Je moet geen schrik hebben van wiskunde. Nee. Wiskunde is op dat gebied de doenbaar. Ja, oefening baart kunst, zeggen ze dan. Ja. Zeg Jozef, ben jij blij dat het schooljaar eindelijk terug begint dan? Heb je wiskunde gemist? Ik heb wiskunde gemist. Ik ben zo gepassioneerd dat ik op YouTube 2700 wiskundevideo's heb. Ja? Ik heb een eigen website met meer dan 7000 elektronische oefeningen. En ik mag nu ook zelf boeken met oefeningen van wiskunde. Alleen met oefeningen, opdat leerlingen eindelijk kunnen zeggen, ik kan wiskunde, wiskunde is ook voor mij. Ik haat het als iemand zegt, ik kan geen wiskunde. Daar maak ik wiskundevideo's, ik maak elektronische oefeningen, ik maak zelf oefenboeken. Ja. Zodat leerlingen en ook ouders en leraren ook wiskunde kunnen doorgeven. Amai, de passie straalt eraf, Jozef. Ik wens je een fantastisch begin van het nieuwe schooljaar. Veel succes met de wiskundelessen. En we gaan het nooit meer zeggen dat wiskunde moeilijk is. Iedereen kan wiskunde. Oefenen. Ja. Jozef, fijne dag, hè. Tot later. Dag. Dag. Bye bye. Elke dag telt voor 2.